zijn een promotiefoto aan het maken, want hij gelooft in mij, de musical gaat weer ten tonele gebracht worden door Stage Entertainment. Ik vind het fantastisch om de rol van Rachel Hazes weer te spelen. Ik heb het destijds met heel erg veel plezier gedaan. En het is gewoon een heel mooi, dramatisch, liefdevol verhaal. Dus ik ben er wel mee bezig gebleven, maar ik heb eigenlijk dit pak nooit meer aangetrokken sinds die tijd. Dus ja, dat is wel weer een nieuwe ervaring, toch wel weer. Het heeft 2 jaar en 3 maanden in de Lamar gestaan in Amsterdam. En er kwamen mensen met liefde naartoe, maar ja, er zijn natuurlijk altijd mensen die, als je ver weg woont, dan ben je niet in de gelegenheid om die voorstelling dan te zien. En dus ik vind het heel leuk dat we nu eigenlijk meer naar de mensen toe gaan. Het is natuurlijk echt een soort gemeengoed in Nederland. Dat Hazes repertoire zit zo bij iedereen op de een of andere manier in de genen. Het maakt niet uit in welk soort groep je hoort. Iedereen heeft er wel iets mee. Het is echt een ode aan iemand die ontzettend veel voor ons land en voor onze identiteit heeft betekend. En nog.